Nederland staat vast, zowel op de weg als op het spoor. En de belangrijkste uitdaging voor mij als minister is dan ook de vaart overeind krijgen. Dit door sneller te besluiten, maar ook sneller aan te leggen. Qua sneller besluiten zijn we aardig op stoom. Het afgelopen jaar besloten wij tot miljarden investeringen in het noorden van het land. Betere wegen en een beter spoor tussen Schiphol, Amsterdam, Almere en Lelystad. Meer spoorverbindingen tussen de Randstad en de rest van het land. En ook een eerlijkere manier om voor je auto te betalen door de kilometerbeprijzing. Ook de aanleg moet sneller. Want iedereen weet, de tijd tussen een besluit in Den Haag en het moment dat een weg er echt ligt, is veel te lang. Daarom is het onze ambitie die tijd 2 keer te versnellen. En dat is niet alleen iets voor de verre toekomst. Het is mijn ambitie om al in deze kabinetsperiode veel projecten snel te realiseren.